Ik ben 12 jaar oud en mijn kostbaarste bezit was een Super Nintendo. De speeltjes waren nog braaf. Het was de tijd van Super Mario. Maar in één kwamen er hele andere speeltjes. Op de knopjes namen hier geen zin. Als het niet zinstander een klap jaan was, maar hij blokt hem, dan ben je kwetsbaar voor een zinonval. Het ging dus net om bloed of geweld. Het ging om timing, tactiek en oefening. Gewoon mensen vonden het een vreselijk spel. Maar wij net. Wij wisten wel beter. Ter illustratie wil ik beginnen met de zaak waar ook op het allereerste college mee begon. En dat is een zakenarrest van het Hof Den Haag. Ik lees even een stukje voor uit de strafmotivering van het Hof. De verdachte heeft... Tom zou de ideale schoonzoon kunnen zijn, zeg maar. Een jongen die niet eenvaardig, volgens mij ziet zijn dochter leuk thuiskomen met een man. Maar als hij dan toch moet, dan zou Tom wel een ideale schoonzoon zijn, zeg maar. Tom kan de wereldtop bereiken. 2021, this kid's going to be smashing people all over the world. Tom's smart, he's a bit of a monster, isn't he? When he lets his shots off. Hij heeft fysiek ook alles mee, hij is lang, hij heeft een lange reach. Het klopt allemaal. We zijn nog natuurlijk bezig aan de technische dingen te schaven, want je bent er nooit helemaal. Maar de meest belangrijke dingen zijn bij hem aanwezig, dus hij kan gewoon heel ver komen, hij kan de top bereiken. Nou, het Gym Amsterdam, dat is de school waar het Nederlandse kickboksen eigenlijk begonnen is. Sinds de jaren 90 al is André Manhart de hoofdtrainer, de eigenaar. En André Manhart is natuurlijk een man die heel veel ervaring in het internationale kickboksen heeft. En hele grote vechters naar de top heeft gebracht. Take your time for explosive action. Not to make penalty. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Bam, bam, bam. Ready? Stand still. Stand still. Daar schaven we de technieken bij. Een paar dagen intern, er zijn mogelijkheden om daar te overnachten. En dan wordt André Manhart weer extra de puntjes op de i gezet. En zo proberen we eigenlijk een perfecte vechter te creëren. Ja, je hebt in ieder geval wel genoeg kleren bij voor die 3 dagen, homo. Ik heb 6 kickboxbroekjes, 6 shirts, Ja. 6 handdoeken, 6 onderbroeken, 6 paar Ik heb sokken ook en er wel. zit zo'n koffer vol hoor. Ik heb er ook wel handdoeken voor je gehad hoor. Ja, ik kan dat niet op rekenen. En je hebt ook 3 outfitjes om te stappen mee toch? Ja, precies. 6 potten gel, 3 kilo eiwitshake. Oh, oké, dat is goed, dat is genoeg. Ik weet het wel, man. Wielens Tom in Amsterdam vierde nog zijn techniekwerkje, maar een andere kickbokser, Patrick Paye Veenstra, het rest de hoorn van. Oké, ik word er vanzelf net jonger op. Maar wat schiet het? Ik ben nog een verduldaardige poes. Is pand? Ja, wat? Normaal moet dat zien, maar weet ja. Ik moet dat zien. Kun je eens vertellen hoe die laatste gevecht? De laatste gevecht, ja, dat was in Almere. Slechte herinnering. Dat was weer een beetje opkoming, hè, Eurosport.
weer live van je en dat is zo'n beetje een trobbraak bij Saint Cel cultural pastru Dexter Suisse are 20 de ani, 124 puncten. Ja, ik ben gewoon aan het zien wat hij doet. En veel wat hij kent. Nou, niks speciaals hoor. Ik kom een paar keer goed erop. Ik blok een paar keer goed. En dan komt er één keer met een hele trap. De scheids die telt mensen tot 8. En ik heb de scheids pas bij 6 talen jerken pas. Ik mag wel één hoor, ik mag wel 14. Maar dat zoek wel één, maar dat doe goed dat kan je wel zien. Ja, dan wordt presteren, dan wordt echt in beeld en dan gebeurt binnen 3 seconden gebeurt dit. En de oordij toen, toen kon ik niet meer rennen, toen moest ik net ziek moeten doen. Toen had ik foto's nog en toen zijn ze van kuitbenen steken. Nou, toen zie ik niet helemaal in de dip. Toen was ik gewoon uit van, ik heb beter stapje. Maar toen gaat het verder en dan komt het in loopgips. Nou, dan begint het ja, ik denk van, de meesten om je heen die zeggen vaak, het kan gebeuren. Dan had ik wel steun, hè? De meeste mensen die helpen die mij. Dus ik zit dan met mijn kuitbeen, dat iemand gewoon herstellen. Ja. En dan had hij weer hersteld, dan ben ik een heel persoon. 9 van de 10 waren gestopt met deze blessure. Dat zal zo meteen bijna een jaar zijn dat hij niet gevochten heeft. Dan moet je eigenlijk weer helemaal overnieuw beginnen. Dat vergt een enorme mentale kracht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meneer Veenstra, zijn broer al dit. Wat er wat is. Kom op, dat is Veenstra. Die broer staat ik bij daar in de hoek. En waarom is dat? Nou, gewoon, ik ga hem gewoon vreden. Mijn oudste broer dat. En mensen die ik vaak zie, die werken op mijn ha, die zit bij mijn hoeken. Die werken om jou. Waar het gevoel bij had, die een beetje helpen kan iedereen. Dan wist ik hem al van het gevoel, hè? Ja. Ja. Ik ben niet gelovig, maar ik ben wel gevoelig. En wat verwacht had ik voor straks? Ik verwacht jezelf gewoon gips erop. Met zijn foto's en dan zie je de van hoe het eruit ziet. En ik hoop dat het er goed uitziet, dat ik geen gips er omheen maak, omheen hoef. Dus hoe wat. Het is jong, gigantisch, jong. Ja. Ja. Zwitzakken. Zwitzakken. Ja. Wel jammer hè, dat ik het zelf maar mag hè. Nu, zoals ik nu te zien, zoals ik zie, vind ik het beter dan? Ja, veel beter. Okay. Ja. Nou, Ja, de foto's die worden doorgestuurd. Super. Oh, keurig. Ja toch? Ja, dat is heel mooi. Ja. Wat is er bovenin beetje? Ja, hier nog een Dat donker, puntje. dat puntje. Ja, maar dit is al een heel soort resultaat. Ja. Daarom? Ja. Nou, ik ben echt blij. Echt blij hoe dat eruit ziet. In kwart vechten, jong. Ja hoor. Wat laten zien. Dit hier wat laten zien waar ik burger ben.
Trok aan. Hop, weer aan die buik. Snel. Hop. Kom. Zo. Blijf werken. In Nederland wordt de sport niet gewaardeerd zoals die is. In de rest van de wereld staat het Nederlandse kickboksen heel hoog aangeschreven. Because he catch you, if you have your left hand here, and this guy stands out, want to kick your head off. What is a big fighter from the American UFC doing in Leeuwarden? I always knew Holland had the best kickboxing, gyms in the world. So once I, connected with Stefan, I was able to go with him, and he invited me to come to his gym. He told me he had a gym, invited me, and I came up here. And the second I came into the gym, I knew it was something special. All the fighters, even the kids, really high-level kickboxing, and I recognized it right away, and just kept coming back. He's confused. He don't know where you come from. I've been all over the world. I've been to Floyd Mayweather's gym and trained boxing with, Floyd Mayweather himself. I've been to, I've trained with the Brazilians at American Top Team, which they're, tons of black belts on the mat. And then I also have the opportunity to come here to Holland. I've been able to go to Bajira Gym, Friesland with Stefan, and train kickboxing with the elite kickboxers. So the way I look at it is if you want to be the best, you have to train with the best. Mokso. Ogen dicht. Zie je mij? Zijn niet mee? Zes, met je oogels. 7. Deze twee. 9. Goed. 10. Goed. 1. 2. 3. 4. 5. Nee, handen blijven hier. Hoofd is aan de zijkant. Nee, handen blijven hier. Hoofd is aan de zijkant. Gewoon stil, man. 4. Je kan hem niet vastpakken, die zand. Je moet gewoon zelf staan. 5. Boom. Stappen en dan weer in. 6. Stappen en dan weer in. Dan weer terug. Want hij moet weer terug waar hij vandaan komt. 7. Boom. Ik heb alleen een beetje te weinig geduld hiervoor. Dan moet het water eerst koken. Dat is het zo. Wie kookt het thuis nou? Dat is gewoon je man aan. Ik kook meestal zelf. Ja? Ja. Grote jongen wel. Ja, dat wel. Laat trainen, vroeg trainen, weet je. Dan, mijn moeder moet werken, dan is er weer niet. Klopt. Ja, dus... Eigenlijk heb ik gewoon helemaal niks aan mijn moeder. Nee. Laat ik het nu zo stellen. Eigenlijk... Wat moet je ermee? Ja. Nee hoor. Zonder mijn moeder zou ik het niet hebben. Zonder je moeder zou je niet winnen, toch? Nee. Ik denk dat zij wel een van de grootste factoren is voor winst. Ja, sowieso. Voor de succesfactor. Voor de succes. Ja. Ja, hoezo jongens? Vertel eens even. Nou, weet je wat het is? Er moet toch iemand voor je zorgen. Ja. Je moeder is toch het... Ja, maar. Ja, wat is... Nou, ze zorgen altijd goed voor je, toch? Ze hebben je toch groot gemaakt. Dus ze maakt je sterke jongen, dat is toch... altijd spinazie vroeger. Ja, altijd spinazie en pindakaas. Daar word je groot sterk van. Ja, maar je moeder is altijd wel belangrijker in, toch? Ja. Wat zijn jullie dan eigenlijk lieve jongens als jullie zo meteen over je moeder beginnen? Ja, we zijn eigenlijk allemaal softies. Ja, we zijn eigenlijk allemaal softies. Je moet het een beetje kunnen scheiden. Ja, precies. Het zijn twee verschillende dingen. Het brengt je niet ver, een agressieve houding. Nee, zeker niet. Maar zo wil je toch ook niet... Zeker in de kickboxing. Nee, zeker niet. Je moet het wel een beetje hebben natuurlijk. Ja, je moet een bepaalde drive, doorzetting hebben, maar niet... Je moet niet doorzettingsvermogen hebben. Niet het angstvechten dat je in paniek raakt, dat je er weg kwijt, dat je geen controle over jezelf hebt. Nee. Het lijkt me niet het handigste. Als je de controle niet meer over jezelf hebt, heb je ook niet meer de controle over het gevecht, toch? Laat je je meeslepen.
Clapping Team Slam, Marcelo Adrian! Ik vond het druk alleen, maar dit maakt alles in hier worden. Vind ik. Nou, als je maar, ik ken het echt allemaal, maar ik maak het zelf al. Dat dacht ik zelf ook nog over. Als je wij kennen al van sponsors kennen van alles doen en willen, maar het is nou even een. Ja, ik zit er ook nog niet zelf. Het is wat frustrerend daar soms je Patrick, dan denk je van verdomme, er zit zoveel in, maar komt het er nou uit? Ik moest die eigenlijk nog €400 in de maand afpakken. Dat sapbord afhankelijk wie is van het winnen van het geld daarvan. Dat is dat sapbord, dat gevoel maar staan. Ja, die kriegen. Dat is. Toen, ik snap je, gelukkig snap ik, had ik hem net snap, dan hier het helemaal aan. Ja, maar het is positieve. Ja, maar dat snap je jongen. Het laat uitkomen op een bepaalde manier. En dat mis ik heel borrelig. Dan denk ik van ja, kom op nou, ik krijg wat wij zitten aan hetzelfde. Kom op. Ik moet die wel eens de ring in zien, gewoon en dan zonder publiek, maar zonder iemand die direct steert, maar dan planga's, gewoon niks in. Ik denk dat tegen. Ik denk, als ik Patrick zie vechten, dan denk ik wel eens van, ja, goede vechter. Maar ik zou Patrick wel eens zien vechten uit die volle gas draaien. Ja. Dat je leven er zo van. Dat je leven er vanaf hangt. Ja. Ik denk, waar kan dat nou eens gebeuren? Het is straks een bij in mijn bedrijf, maar niet meer. Die jongens van de sponsoring, Jelle en Jan, die zeiden ook van, niet meer agressie in mij. Ja, ik zei, ja, maar dat zijn sporen. Kijk, dit zijn allemaal leuke naden, we hebben niks mee te maken. Nee, maar dat is wel... We moeten combineren. Dat zijn sponsors, ik ben de trainer, dat is heel wat anders. Ja, maar dat zei dus ook. Dus ben ik gewoon met... Ik zei, tuurlijk kan ik dat. Maar ik zei, dat is de moment van... De moment is dat. Als ik nog de Sauco tegen weet ik veel, tegen een goal als mij duurt. Als ik daar tegen ga vechten, dan ga je misschien wel weer ervaring aan. Maar dat moment, dan is het wel. Maar dat is precies hetzelfde. Als je dan blijft combineren, dan weet je niet meer waar het vandaan komt. Kijk, enkele harde dingen, dat werkt niet. Ja, dat is ook zo, natuurlijk. Hierop sparren wel, omdat die jongens hebben dat jouw niveau niet. Dus op een gegeven moment breekt hij af. Krijg je een harde stomp op zijn ribben, ja, dan breekt hij af. Als je iemand van je eigen hebt, tegen die red kan je ook. Moet je blijven combineren. Ja, blijven combineren. Dat deed ook. Ja, dat was goed. Maar kijk, ja, die sponsors bedoelen het allemaal. Ja, tuurlijk. En ik weet het ook. En soms, ik snap het ook wel. Ik moet even een keer, wat van denk je even. Kom op. Dat komen we wel, dat weet ik zo, maar toch, hè. Hoe is het eigenlijk om in de ring te staan? Zeker de eerste keer, dat is wel raar. De eerste keer is een hele Dan weet je niet wat je overkomt, je weet niet wat je kan verwachten. Nee, maar voor je weet is het ook alweer voorbij.
Dat is het. Het gaat er één grote baas. Ja, het is één grote baas. Je staat voor de ring en je staat er weer uit, zeg maar. Ja. Hoe heb ik het gedaan? Over elke partij een keer wel een boek schrijven. Ja. Over je voorbereiding, hoe je je voelt en dat soort dingen. Ja. Het is ook altijd, een partij is gewoon een big happening altijd. Dat is het moment dat het moet gebeuren. Daar doe je het voor. Daar doe je het voor. Voor die adrenaline kick. Voor die adrenaline kick, ja. Daar gaat het om, die shot. Dat is ook mafkezen toch? Ja. Wie gaat er nou... Wie gaat er nou vrijwillig vechten, maar ja. Het is de kick die erbij komt. Het is gewoon, en het is een beetje een levensstijl. Dat je daarna weer even los kan. Ja. Dan heb je echt het gevoel dat je het verdient hebt, weet je wel. Dus ik bedoel, iedereen kan wel 2 keer per week op stap, maar niet iedereen kan vechten in de ring zoals wij dat doen op een niveau, zeg maar. Dus ja. Het is wat je zelf wil. Ga je voor de makkelijkste weg of ga je doen wat ook leuk is en wat niet iedereen kan? Daarna is het ook wel altijd weer een overwinningsfeestje natuurlijk. Ja, als er een overwinning er is. Hè? Natuurlijk. Blijf gooien, goed zo. Blijf werken, hè. Oké, lekker, hij is aan toch? Hij plaatst hem niet op. Stap terug, gaan bewerken. Geef hem die low kicks, hè. Ja, goed zo, lekker, blijf werken. Daar moet je antwoord op vinden, Tom, hè. Blijf werken met hem. Laat hem maar even komen, Tom. Laat hem maar even komen. Hey. Dat mag wel, maar dan moet je horizontaal houden. Ietsje hoger, ja. Hey. Ja, daar, ja. Mag wel. 2 benen, je ballen naar de grond. Niet je pik naar voren. Oh ja. Sla je niet aan de kuitenkracht. Dat was zeil. Kom op. Zo, als je zo staat. Hey. Kan je er niet onderdoor zoals ik wil. Als je hier staat, hier, in positie, ja, bokshouding, ja, 1, 2, hey! Ik heb veel van die trainingen gezien, het lijkt ook wel een beetje ballet, zeg maar. Van die hand moet een beetje lager en die voet, er moet iets naar achteren, die moet iets gedraaid. Het is, daar staat Mitier ook bekend om. Het is zeker een technische sport, een stand van je voet. Bepaalt al een bepaalde vorm van stootkracht. Ja, daar werken we heel erg aan en dat vind ik wel een mooi opmerking. Het is ook een vorm van ballet. Alleen het wedstrijdelement is dan een noodsituatie. Dan kan je niet een mooie uitvoering weggeven, dat is een automatisme dan. Ja, want in die noodsituatie moet je hele snelle beslissingen maken. En door dat trainen op die techniek gaat dat automatisch, dan haal je meer rendement uit je stomp en je trap. Hij plaatst hem in zijn trap hoor. Ja, goed zo. En dan blijven maken. Maak je wel zorgen over die klappen die je krijgt, of dat nog gevolgen heeft voor je carrière als jurist? Nou, ik maak me er nou nog niet zo zorgen om. Maar misschien komt het later, als ik wat verstandiger word of zo. Maar ik heb er nou nog geen last van en ik maak me er ook niet zorgen om. Maar je hoort het wel van andere boxers soms, of kickboxers. Ja, klopt. Maar het zijn meestal de kickboxers die net even te lang zijn doorgegaan. Ik bedoel, er is in mij niks te merken. Dat zal misschien op lange termijn wel zo zijn, maar nee, ik heb er nou nog geen last van. Wij maken. Hij doet hele stukje dingen, hè?
dus ik ben dus ziektewet wegkwam. En toen moest ik weer aan het werk. En mijn WWO dan. En de sponsoring is net genoeg? Nee, onze sponsoring was helaas niet genoeg. Nee. Maar de heeft ik binnen kwart een wedstrijd. Ja, wat 2 weken. Ja, dat is de jammer ervan. Op het werkmast. Dan kun je alleen maar jongens trainen. En dan word ik 2 keer aan trainen. Ja. Dat is door de kast, hè. Mooi. Is wat een huddewerker? Hé? Jawel. Jawel. Hadden we wel. Ik word relaxed soms. Kijk in de ring. Echt relaxed. Is wel een bij, jongen, dit hier. Ja, dat zei? Ja, dat had ik niet beloond. Dat had het zijn. Gas. Dus het is alles of niks? Dit is maar de vlam hier, dat best. Dat hebben die verteld, hè? Begint de spanning al wat in hem? Nee, het is. Nee. Ik denk dat het de laatste dag is. De laatste dag misschien een beetje spanning, maar ik weet, zo het is, deze wedstrijd mag ik gewoon winnen. Hoe dan ook. Maar ik ken deze wedstrijd winnen, dus ik ken van deze jongen gewoon winnen. Ik mag gewoon van deze jongen winnen. We're at the end of the second round. Ja, dan toen ging ik dan een flits om mijn half van. Oh, dat meeste, kijk mijn voet, hè, maar mijn voet weer brusten toen. Oh, toen ging er een soort filmpje door me heen van. Nou is het weer gebeurd. Nou is mijn carrière weer over. The harvest left no food for you to eat. You cannibal, you meat eater, you see. But I have seen the same, I know the shame in your defeat. But I will hold on hope and I... Ik word toch iets, denk door je van, ik mag winnen, anders is mijn carrière is voorbij. And I'll find strength in pain and I will change my ways. I'll know my name as it's cold again. To fill my time, you take what is yours and I'll take mine. Now let me at the truth which will refresh my broken mind. So tie me to a post and block my ears. I can see widows and orphans through my tears and know my call despite my faults and despite my growing fears. But And the winner of this fight, ladies and gentlemen, is the man in the blue corner, Anthony Payet-Asa. Halvert is een plakje wat je langsriet op bijna Ameland. Halvert is eigenlijk een vergeten krimpdwarpje. Halvert zelfs wil dat verhoren.